van Sint-Helena Biological Club podcast. Hier gesels ons agter die skerms om vir julle 'n idee te gee hoe dit is om vir Sint-Helena Biological Club uit te dra. Vandaag het ons hier van 3 van ons jong belovende rugbyspelers om hulle ervarings en hulle stories te kan deel met julle. Ja, manne, baie welkom hier by ons en baie dankie. Ja, hoe lyk normale oefenweek vir jou? Ja, ik heb het normaal ook van gaan uit de chance van anak-anak. Hopelijk na de wedstrijd die chatter zelfs van anak-anak komt, zelfs verrassen weer. Dan is dat aan als je weer interviews geleerd in de WSC zo, niet zo, ook dus jullie chatter wat voorbeeld. En dan zoals je weer aangaan, woensdagavond, dus een beetje bereik, dus we maken zelf een nieuwe kaart voor het eerste jaar. En dan zolang samen met die final taxes doen, die weer de final details voor je aan het laten. En daarom zien langs mijn oorzaak naar een week zo. Hoe bouw je je fysisch en geestelijk voor een wedstrijd? Ja, ik heb een voetbalwedstrijd. Ik zal de eerste op baat van. Dan luister ik naar gisteren muziek. Bijvoorbeeld die een zo'n die hem speelt. Dan zal ik me in bad net een gisteren voor die game staan. Maar na dat zal ik me ook wel om mevrouw met de zaak zoeken. Dit om gisteren te bouwen of voor te bereiden. Julia, hoe belangrijk was je gesteld naar een wedstrijd? Sinds het van was aan het luchtjaar heel veel zijn gesproken. Dat is altijd goed naar een wedstrijd ook. Hij is vaak overleefd in de wedstrijd. Dat is wel heel belangrijk. Voor jou, wat motiveert jou om elke week alles te geven? Jouw span? Ja, ik ben die dankbaar voor mij was de eerste op de film. Als je maar dan zou je leggen. Als je één keer ziet, ik kijk als je iets wat van mij uit mijn omstandigheden denkt. Als je komt, ja, dan kijk je op tafel of zo. Ja, als je best makkelijk omstandigheden. Ik geloof dat Oké, Mariam. Julia, wie die tempo tijdens het oefenen? Ik zou zeggen wel heel. En hij was niet komen. Ze mij zo stellen ze zijn wel niet ze gaan ze toch Kami sendiri kira apa yang keluar voor wedstrijd of zo of gewoontes. Ja, zoals ik al zei, ik luister maar niet meer naar gewone gisteren muziek. Dat zal me ook bij voorbeelden. Hij is niet dat. Is wel nieuw raak en zien die andere voor elkaar. ik denk allemaal raak als je dat gaat. Maar iedereen is als je water maar eens weggaat met daarin zo is het hij is wakker te maken. Zo voor je als ik dat is maar een beetje meer aan maar hij is de raar of hij is de dat is nog wel in Julia, hoe was je atmosfeer dan een teamkamer? Vorige wedstrijd Dus na wedstrijd. als het zo lekker aan. Osang usahaan harus terkena. Ik heb nog geen vraag. Dus dat wordt het bestaan. Maar het is zo niet. Oké. Ook even wanneer wat een liedje krijg je kreeg voor je wedstrijd aanpakken? Van mij, dat ik wat niet zou wisten. Als er ik wat op een move is, nou, als ik iets nou. Ik wil niet dat het moeilijk is, de apex. Nog niet. Maar mensen wat dat wel apex apex aan doen. En dus ja, ik is bij hoe kan ik zeggen, ik maak speciaal voor mij. Nou, eigenlijk ik zie nog een hele voor.
Kung siya po tayo voor de wedstrijd. Amis, wat gaan jullie vandaag wanneer je via de drie? Ano dia naman na also hoe is nou ik bereid voor om een bolan zijn te zijn. Hij is allemaal gedacht. Ik wil het ook met om mensen te bestaan. Hij is allemaal gedacht. Oké. Junior, wat maak je recentelijk bij staan super zondags? Dan ik support mo parang ayaw yung pagpapulumakan. Ayaw lazy to di respect parang super express ang nalap. Talo. At utikan umay. Ayaw ko particular dispute. Ne? Ang post ko nga ayaw yahan na wala. Yung suduki post. Ang kakot tumambang ay mapos ko. Kasi Wanneer, hoe jij een senior speler die jonge spelers? Want ik denk, als senior speler is heel belangrijk, of de helft van een senior speler is heel belangrijk voor de jonge speler. Om veel te kunnen wijzen dat wat ik moet doen, niet doen, ik kan voor jou op die plaats bijvoorbeeld als je nog komt, doen wat nog veranderd is. Reden, heel wat bestaan tussen de helft van senior speler is heel belangrijk. Dus heel belangrijk om senior spelers te heen naar die opkijken. Amis, wat was die snaakste ogenblik van die seizoen voor jou? Die snaakste moment was ik het in Sardana. Maar daar die drie wat zij zijn terug te schoppen, zo maar Oké, we gaan het zo niet doen. Wie zorgt voor die meeste geest en die span? Oké, zo weer wanneer. Wat betekent het voor jou om presenteren waar ze te rijden dragen? Voor mij betekent het mij het doen van. Ik weet nog niet of het zijn of in mijn man niet maar. Centraal bij heb ik wel als normaal. Dat doe je op de hele naast je. Voor mij om het begeleid te kan krijgen, om te krijgen, om het te op te trekken. Hamis, as die span met drie woorden moest beschrijven, wat zou je weten als die span drie woorden moest beschrijven? drie woorden kan daar zo bij worden, maar ik kan het niet. Maar ik denk één is passie voor. Daarin voor onzekerheid voor me water. Junior, hoe belangrijk is die ondersteuners van die schade voor jou? Want zoals je voor je zo'n speler was, ik denk dat ik ja kan die schade. Zo, als je ondersteuning schade, je ondersteuners voor jou. Ik zie aan als een mooie meisje, maar ik denk niet dat mensen niet dat ze zo'n schade spelen. Maar het spelen gewoon door. Iemand moet spelen, dus niet in. Zo ik dan support is zo'n hij moest ik aan ons aangelopen. Dan zijn we die manier dat ze elkaar voor ons aanzoeken. En die wat hij mij samen, hij moest ik. Oké. Sowieso, maar sowieso support is eigenlijk goed. Oké. Wanneer? Waar zien jullie die ondersteuners tijdens die wedstrijd? Ik denk altijd waar nog zoals ik persoonlijk nog altijd wat ik dus naar de kamer zou kijken of kamer waar is. Maar dan stel staan, dan is misschien een schaam of weer naar Rijnland toe, maar zoals iedereen doet daarover, zou ik ook zien hoe het gaat. Hamis, was daar een wedstrijd waar de ondersteuners jou hele rechter hebben gehaald? Ja, dat is bij wedstrijd. Maar die, maar die nou ook veel die nou
er was baie neer, hulle het vir ons hoop gegee dat ons kan die wedstrijd wees. Okay. Junior, watter boodskap het julle vir studente by huis ondersteuners? Ik denk dat we eigenlijk ons aan het geloof en dat ons gaan hoe dat eigenlijk kan gebeuren. Okay, dus dan ons na die beleidsvraag toe. Wie is die eerste speler in die span? Ik zou zeggen, ja, het is de speler die span. Als je Ario, dan maak je ze. Definitief. Ramiris, wie is die vinnigste speler vir jou? Die vinnigste speler om Messi te die baan, miskien kan jy kom. Junior, wie sal keer in die toerusting as Argentiniese se gepak? Isa sih Wie is die grootste grappe wat julle nog nie meer gesê die span? Kemudian di Maas, karena saya coba ini. Ibu ya. Wie hoeveel die hardste? Wat is dat definitief? Lekker op zien. Wie is die hardste verdediger, sorry. Wie is die slimste bereider in die span? Ik zou zeggen, ja. Wie paraat die meeste op je verjaardag? In Borneo, als ik kijk, is het lastig. Wie luistert die mensen voor die avond? Breed. Wat is span geniet julle die meeste om in te spelen? Ik zou zeggen, prima. Voor mij is het Zandara. Okay. Security 1. Wat is jouw bijnaam en hoe jij dit gekregen hebt? Hij bijna is maar alle jaren box. Ik krijg mijn bijna met een paar cent bijna met een goede bijna. Ivan? Bagi bayar Okay. Dan may nanti mana film ini digenerasi pada seluruh negara ini. Tidak pun may nanti ani suppose datang sekali di Indonesia seperti itu. Tidak pada saat in daw ya website baik bukan yang berbentuk al yara bigi yara semen yara berita yara yang melihat sosial media platform ya ibarat sana payah dia dan bisa informasi yang juga dapat dapat so ayah kali itu pun dia proses yang klub yang family yang kau